Welkom iedereen bij een nieuwe video. En het is zondag. Vandaag is dag 7, halverwege de kerstspecial. En ik heb vandaag 10 UCL packs klaarstaan. UCL 2 playpack, exact te zijn. Die heb ik donderdag, deze donderdag opgenomen. Dus laat nog een paar uurtjes in donderdag. Dus ik leg een mooie 10 over. Prima. Want dit is een grote kans. Waarom dit doe is. Het is grote kans dat je een grote rated hebben. 83, 84, 85. Ja, aardig grote kans. In tegenstelling tot die normale 2-playpack. 2-playpack krijg je normaal altijd van 76 tot 94. Hier is altijd minimaal 78 of 80 in ieder geval. Dus dat scheelt. Dus ik hoop op iets leuks. En vergeet niet de letters op te schrijven. Het is een woord, klein woord volgens mij. Ja. Dus ik hoop wat ik het leukst vind. Ik hoop op één walkout, hoop ik. De eerste pack ga ik nu openen. Hup. Geen walkout. En wel natuurlijk een border. Omdat het raar is. Duits. Oké, dat is een niet heel bijzonder Schulz. Ik dacht dat het 80 was, maar. Hij is niet tradable, zeker. Jawel, een paar mooi. En gaan we naar de volgende. Zet even in de comments neer wat jullie gedaan hebben met deze UCL 2 playback. Heb je gedaan? Ja of nee? Als je wel gedaan hebt, wat hebben jullie uitgekregen? Ik kreeg dinsdag Sané uit. Ik dacht, oh, je wil een paar pakketjes doen. Ja, geen video opname natuurlijk, voor drie pakketjes. En toen kreeg Sané eruit. Ik dacht, een walkout, yes. Linksbuiten, Duits. Yep, Sané. Die ga ik heb nu in de spits staan. Samen met Aubameyang. Dus ik hoop dat ze leuk krijgt nu. Nee, geen. Wel een border, maar dat is Zegnik, Kroatië, goalkeeper, Subasic. Zeker, dit bedoel ik. Hij is 84. Is mooi voor SPC's. Daarom doe ik dit. Het is puur voor de SPC's die hoge rating nodig heeft. Dat is mooi. Maar goed, de Castanje gepakt, dat is de beste USL. Playpack die ik gedaan heb tot nu toe. Daarna was het Otamendi natuurlijk, maar geen walkout. Belgisch strijker Batshuayi 82. Ja. Yeah. En Fellaini, twee Belgen. Prima. We hebben nog 7 te gaan. En het is geen walkout. Maar dat maakt niet uit. Als 84 prima is. Als 83, 84, 85. Portugees. Rechtsback. Cancelo. 82. Een goede rechtsback trouwens, maar. En de volgende 2-playpack. Oh, UCL 2-playpack. Kom op. Weer geen walkout. Dan kom ik op 1,85 of zo, 84, 85. Spaans. Goalkeeper Adan. Nee, Casillas, 83. Dat is het verschil weer. Mooi. Voor de SPC's. En die heb ik nog niet. Nee. En Ospina. Nog 5 te gaan. We hebben de halverwege gedaan. En hopen dat iets leuks is. Komt. Nee. Nog in ieder geval niets. Braziliaans, leftback Telles. Telles, eerste 85. Yes. Boom. Dat is mooi. De beste kan overkomen. 85 als je niet borden hebt, natuurlijk. Mooi. Dus 1,84 en 1,85. Volgens mij klopt dit niet. Jawel. Dus 1,85 en 1,84. Laten hopen. Uit deze 4 één walkout. Maar ik ga er niet uit. Als je nu uitgaat, kun je nooit slecht gaan. Voor je gevoel. Ik focus Bailly. Bailly. Mooi, een 83er. Dat is goede verdediger. Op zich. Misschien. Nee. Is het beter dan Sanchez? Zet even de comments neer. Is het beter dan Sanchez? Want dan kan ik hem gewoon verkopen. Maar.
Maar goed, geen slechte kaart. 83. Dus we hebben 1, 3, nee, 2 83's. 1 84 en 1 85. Dus op zich 4 uit 7 is 83 en boven. En dit is geen walkout. Kijk daar. 84. Mooi. Dat betekent 5. 83 plus. Dat is mooi. Kijk, hij is. Hij heeft net niks. Alleen dribbelen is goed. Voor de rest is het matig. Nou goed. En dan de laatste twee pakketjes. En geen walkout. Ik ga er niet vanuit dat ik walkout krijg, gewoon meer. Rus. Chihuahua of zo. Of Kokrin. Kokrin. Of Smolov. Oh. Er zijn drie die kon zijn. En de laatste. UCL 2 Play Pack. Voordat we erin gaan, gaan we kijken. Dit is mijn team op dit moment. Ik heb Sané als links voorgezet. Hij is zo goed. Hij is 6. Oké, 3 sta, 4 sta. Prima. Dus dit heb ik gekregen dinsdag. Dat is mooi. En dan gaan we terug. En dan gaan we het laatste pakketje openen. Laten we hopen op een walkout. Maar dat ga ik niet fout. Dan klik ik hem. 1, 2, 3. Nu aan. Nee, ik zei toch geen walkout. Maar prima, er zijn wel een paar 84 en 83, 85 Engels. Zo. Daar word je niet vrolijk van. Maar goed. Hij is niet zo heel goed. High medium. Helaas. Maar goed, dat zijn dan weer de spelers die ik heb. En ik heb hier nog wat 83, 84 en 85 zitten. Dus prima. Dan is dit video voor klaar. Ik hoop dat je genoten hebt. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. Dan zeg ik altijd blijven lachen. Ciao, ciao.